Telefooncentrales bij huisdokterpraktijken blijven u belesten. Na onderzoek van Eén Vandaag docht blikken dat telefonische wachtriegen soms oprinnen kunnen van een jelloere ont een oere. De drukte is in mindere mate ook in de huisdokterspraktijk in Kolm merkbaar. We merken het op een hele hoop niveaus. Hè? Maar als je typisch door de telefonie haast, ja, dat neemt flink toe. En dat is moeilijk om inderdaad in goede banen te leiden. Dat is net ontkennen. Troch onder oren de toenemende vergrijzing is het lastig om de drukte direct te verminderen. Dat is inderdaad niet onmiddellijk eenvoudig. Hè? Je kan daar toe goed toe nadenken. Ervoor te zorgen dat mensen het steeds waarom hoeven te bellen. En wij bellen lauwer op. Dus op die manier een beetje de druk van de telefooncentrale uit te krijgen. Maar ja, als mensen allemaal een stukje bellen willen. Ja, ik kan net oneindig volle assistentes daar delt zetten. Dus dan rint het ergens spaken. Ik vinden wij dat natuurlijk net fijn. Alle telefoonlijnen in de praktijk van Dauma worden controleren. Om zo ook oorzicht te houden in de tientallen onvragen die het alle dagen binnenkomen. We monitoren alle telefoontjes die binnenkomen. Door Cashen hoe lang je aan de lijn staat. Of door Cashen hoe lang dat ze je aan de lijn hebben. Dus het vraagt heel veel vaardigheden van een goede assistente om daar op een professionele, goede manier terug in te komen. Goedemiddag, mij Diana, assistente Dr. Dauma. Het goede is natuurlijk, het is goed te doen. Zodat wij hier als zelfstandige huisartsen zitten, hebben we het uiteindelijk best wel goed van. Dus tuurlijk, het kan wel, maar het is net makkelijk.